Dames, zijn jullie al een beetje zenuwachtig? Ja, heel erg. Wat gaan jullie dadelijk doen? Optreden. Ja. Voor playback show. En weten jullie hoeveel mensen er in de zaal zitten? Niet echt. 1000? 1000 ongeveer of zo? 600 kinderen en 600 ouders. Wow, oké. Dat is wel eng. Word je daar zenuwachtig van? Een beetje, ja. Ja. Maar jullie hebben goed getraind. Ja. Hoe hebben jullie je voorbereid? Goed. Ja. Urenlang geoefend? Ja. Double me, double you. Is it me or is it you? Mirror, mirror in the frame. We are just the same. Double me, double you. Is it me or is it you? Mirror, mirror in the frame. We are just the same. Amnesty Live Kidsmiddag in Burghaamstede. We staan hier backstage en het publiek wordt nu dus opgewarmd voor een hele volle show. Dus een kindermiddag wordt georganiseerd voor de 9e keer in Burghaamstede. Nou, je ziet het, enthousiasme is groot. Nog net niet helemaal vol, dat is jammer. Dat proberen we toch elk jaar, maar het blijft moeilijk. Wow, dames, hoe ging dat? Goed. Ja. Je bent nog helemaal buiten adem. Ja. En hoe voelde dat? Best wel leuk. Je zag echt die kinderen dansen, zo, dat was wel leuk. Ja, dat ook. En voel je dan ook echt een showster als je daar zo staat? Een beetje wel. Ja. Wij gaan jullie later terugzien. Ik denk het wel. Denk het wel, hè? Ja. We hebben een DJ, we hebben een prachtige musical, een playback show hebben we, dus een groot feest. Is dit nou jullie manier van opwarmen? Nou, met deze muziek kunnen we niet anders. Eén van. Ja, nee, opwarmen doen we altijd een beetje de stem opwarmen. Maar voor de rest hebben we er eigenlijk altijd zin in, dus we komen vanzelf in de sfeer altijd. Victorian, daar ben je. En, klaar voor de grote dag? Zeker, vader. Ik hoop vanavond eindelijk eens iemand te ontmoeten die echt bij me past. Het meisje van mijn droom. Oh, ja, jongen, ja, dat heb jij van mij. Ik droom ook regelmatig over ijsje. Nee, vader, geen ijsje. Een meisje. Het verhaal van Assepoester. Zij is Assepoester. En we hopen inderdaad dat de mensen het heel interessant vinden. En dat ze de aandacht vasthouden. Ja. Maar Assepoester is natuurlijk een van de mooiste sprookjesverhalen. Dus we gaan zeker hun aandacht pakken. Ja, en dit is mijn knappe prins, dat zie je wel, hè? Knappe zie je, hè? Hij past. Waarbij het schoentje past. Hij past. Assepoester. Ik ben het meisje uit mijn droom. Wil je met me trouwen? Ja! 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 Een handtekening! Want jij bent hier de handtekening aan het verzamelen. Wie heb je al? De prins, de prins, dat rare jongetje en Govert. En die stiefmoeder en dat lelijke andere stiefzusje. Ik heb ook nog een andere lelijke zus en die heet Assepoetsie. Nee, dat is mooi. Echt, vind je? Kon ze mooi zingen? Ja, het was wel spannend. Leuk. Wat was er leuk aan? Alles. Die ene die altijd werd geslagen. Die Govert. Televisie samen, even de hallo, doe even de groet aan thuis. Ze is er hoor, ze is hier, nog. Hoe was de show? Heel leuk. Wat was er zo leuk aan? Toen is geen kussen. Ik ben ook nog niet op de foto geweest.